De rand van de kade bij het labyrinth op de Waalkade is verzakt door het hoge water. Op een aantal plekken is het zand onder de bestrating weggespoeld, waardoor de stenen verzakken. Dinsdagmiddag weer de linten gespannen op plaatsen waar de kade verzakt is. Waarschijnlijk is het zand sinds de laatste renovatie nog niet voldoende ingeklonken, waardoor het nu wegspoelt. De gemeente houdt de zwakke plekken extra in de gaten.